Nou krijg je bij Interland krijg ik 4,8 centen de kranten en nou 2,5 bij FRL. Dat is zowat de helft minder. Hartman Veenstra van Sleert bezwargt al 4 de wijd en zijd. Hiervoor hebben zijn zoon en zijn vrouw het jaren dien. Een mooi boesintie, maar sa hoeft het voor hem net meer. Als dit zo bloed, dan is het einde verhaal, ja. Viel ik schande? Ja, dat is natuurlijk dat kan. Als je nou even een beetje minder betalen, ja, ach, dat kan ik niet denken, maar de helft minder, nee, dat is, nee, ligt nergens op. FRL het van 1 april aus aan 1000 nieuwe bezwargers nedig. De maaiwerkers bij Interland kennen oerstappen naar FRL. Je zit ik een beetje mooi, hoe is de vergoeding, wat krijgen ze bij Interlanden, wat krijgen ze bij US. De indruk is wel dat bij Interlanden wel eens hier en daar wat verschilde. Ik heb wel een signaal gekregen dat er ergens een week is die het heger uitbetalen waren, maar we hebben een signaal gekregen van een week die het leger uitbetalen waren. Dus daar zit een gemiddelde in. Over het algemeen zal die vergoedings ik wel een beetje op elkaar liekje, want je doet hetzelfde werk. Hartman Veenstra het al van orenbezwargers in de omkrieken jet dat ze druk op achteruit beginnen. Hij denkt dat FRL het nog dreig krijgt bij het vinden van nieuwe krantenbezwargers. De meeste bezorgers weten dan net dat ze de helft minder krijgen. En zodra ze het al weten natuurlijk, zal die hun misschien ook wel bedenken dan. Het kan wel eens wezen dat er dus hele weekend afplakken geen kranten de eerste weekend krijgen dan. Op 1 april zal er best hier en daar een wiki iepen wezen. Ik bedoel, dat is ik wel terugpraat met NDC, want het is toch een heel project wat groeien moet. Maar toch een maand later moet eigenlijk alles gewoon heel netjes erin. FRL heeft er alle vertrouwen in genoeg bezwargers te vinden. Vooral jongeren die een boesintie Virginia willen, zo'n belangstelling hebben.